ben Annelies. En ik ben Gert-Jan. En zij is gelovig. En hij niet. Maar dat is ondertussen geen strijd niet meer. Is dat Nu, in het begin gaf dat wel wat vrevel in de zin van voor jou is liefde het symbool van God. Dat is meer dan puur natuurlijk en het menselijk dat we hier tegenkomen. En dat voor mij eigenlijk juist heel menselijk was. Dat liefde eigenlijk iets menselijk is of zelf iets heel natuurlijks tussen dieren ook. En dat zelf al mooi genoeg is. Voor mij moest er niet iets bovennatuurlijks aanwezig zijn. En ik ben zelf een atheïstische christen, als dat zoiets bestaat. Dat je eigenlijk niet gelooft in God, maar wel in de typische christelijke waarden die voor jou en mij belangrijk zijn, onze westerse waarden. En dat is hetgeen wat ons verbindt eigenlijk. Dat is het belangrijkste in een relatie en in het leven. Holden, zit. Holden, af. Af. Een van de dingen die mij geraakt hebben, in het begin van onze relatie is dat Gert-Jan zei hoe dat ik mijn relatie, de waarde waar ik mijn relatie wil op baseren is doe niet aan de andere wat je zelf niet wilt. Hè? Dat een andere nu aandoet. En dat was iets wat ik heel hard herkende, want dat is een van de belangrijkste zinnen uit de Bijbel. Hè? Heb je naaste lief zoals jezelf. Vroeger bijvoorbeeld zou ik zelf uit mijn eigen, omdat ik wist dat Gert-Jan dat abstract of een beetje raar vond, de woorden God of Jezus of Christen of zo eerder vermeden hebben en dat een beetje in mijn eigen doen. Maar als ik bijvoorbeeld de laatste jaren ben ik dat los gaan laten, want ik heb beseft dat dat ons verder van elkaar doet groeien. En als ik dat deed, luisterde hij gewoon echt. Hij keek mij niet aan van, gij is een rare of gij is een, hè? Nee, die luisterde echt en juist dat deed mij heel geliefd voelen. Ja, zo in de vriendenkring waar ik dan vaak vertoefde met gelovige mensen, spraken ze heel vaak over iemand die zoekende is, tussen aanhalingstekens. Maar daar was Ona niet altijd mee akkoord. Nee, want je bent niet op zoek. Dat is juist het hele ding. Je bent niet op zoek, want het maakt niks uit. Ik ben Barbara. Ik ben mama van 2 kindjes. Ik ben onderwijzeres. En ik ben Onan. Ik ben de papa van de 2 kindjes. En ik ben muzikant. Ik zou mezelf beschouwen als agnost. En eigenlijk gewoon omdat het voor mij niet zoveel uitmaakt waarin je gelooft. Je kan in van alles en nog wat geloven, maar ik denk dat het vooral belangrijk is hoe je met elkaar omgaat en hoe je tegenover elkaar staat. Ik ben ervan overtuigd dat ik iemand gelovig ben, dat dat ook een plekje heeft binnen de katholieke kerk, dat mijn plaats daar ook moet zijn. Ik heb dat absoluut van thuis uit meegekregen. Dat is bij mij iets minder geworden wel, maar het blijft. Ik vind dat het een plek moet blijven hebben in mijn leven. En zeker nu dat de kinderen er zijn, wordt dat gewoon nog duidelijker. Dat een plek moet hebben in mijn gezin of in ons gezin. En dat een plek kan hebben ook in ons gezin, samen met de kinderen. Ik kon dat totaal niet vatten en nu, met de jaren, zie ik wat veel mensen daar toch kunnen uithalen en hoe ze het ook nodig hebben in hun leven. Ik denk dat het geloof voor iedere persoon zelf een heel belangrijke rol speelt. En dat geldt eigenlijk langs 2 richtingen. Ik moet haar niet overtuigen dat geloof fout is of slecht is. Net zoals mensen, gelovige mensen ook hun visie niet op andere mensen mogen doen. En ik ben blij dat zij mij toch die kant heeft laten tonen en dat maakt ons leven alle 2 rijker. En dan zei hij van, is er iets dat ik kan doen om te zorgen dat jij gewoon
iets vaker naar de kerk kan gaan. Dat lukt om dat te organiseren in ons drukke koppelgezinsleven. Ja, dan heb jij dat ook gedaan. Dan heeft hij een engagement genomen om muziek te maken in de gezinsvieringen. Met als bedoeling van, kijk, dan ben ik daar sowieso. Ja, en ook als gezin denk ik dat het veel gemakkelijker is als je zo'n dingen samen doet. Als je er echt als gezin naartoe gaat, dan dat je zou zeggen, ga jij maar met de kinderen, want ik heb daar niks mee te maken. In juli 2016 gaan we eindelijk trouwen. En we gaan dat ook voor de kerk doen. Ik heb gezegd van, we kunnen alles. We kunnen doen wat we willen. Alle opties zijn open. En ik weet nog een moment op de trouw van mijn broer. Er was de preek van Michel. Hè, en daar werd wel veel God en Jezus in gebruikt. Misschien omdat ik hem al getraind heb daarin. Dat wel oké is. En ik dacht, oei. Deze gaat Gert helemaal niks vinden. Hè. Lap zeg. En dan mee, juist op dat moment, komt hem zo dichter naar mij en fluistert. Amai, dat vond ik wel chics, hè. Ik wil eigenlijk voor de kerk trouwen. Ik denk dat je dat zo, hè, ongeveer zo hebt gezegd. Want ik vind dat wel... Daar heb ik wel wat uit gehaald. Uit die woorden. Ik wilde echt heel graag niet alleen trouwen in het gemeentehuis, maar ook echt voor de kerk trouwen. Dat was voor Onan iets minder evident, in de zin van, juist ja. Ook, vanuit dat respect toch? Ja, tuurlijk. Ik had de gemakkelijkste weg was geweest dat ik had gezegd, oké, maar dan ga ik mee. En ik zeg eventjes ja waar er ja gezegd moet worden. En dan is er verder geen probleem. Niemand die er vreemd van zal opkijken. Maar voor mezelf had ik daar wel een probleem mee. Want ik wil niemand iets voorliegen. Dus dan hebben we het daar ook wel uitgebreid over gehad. Van hoe kunnen we dat een plaats geven? En dan hebben wij gewoon heel veel geluk gehad dat in onze parochie een diaken de huwelijksplechtigheden eigenlijk begeleidde. En die stond daar absoluut voor open. Die was gewoon heel blij dat we allebei gewoon eerlijk wilden zijn ten opzichte van onszelf en van elkaar. En dan hebben we echt samen met hem alle teksten die we moesten schrijven en moesten maken echt gewoon doorgelicht en gekeken van, oké, wat beloof ik? Wat beloofde jij? Kun je daarin vinden? Past dat bij u? Zie je dat zitten? Ja, oké, dan verwoorden we het zo. Daar zijn we echt wel heel serieus mee bezig geweest. Ja, en lang. We hebben echt de tijd genomen om alles heel goed te bekijken en te zien dat het echt bij ons paste en dat het heel respectvol gebeurde. Ja. Ik zou Onan graag bedanken eigenlijk, omdat hij altijd eerlijk is geweest ten opzichte van zichzelf. En daardoor eigenlijk mijn keuze ook scherper heeft gesteld en duidelijker heeft gemaakt. En dat vind ik gewoon heel fijn, want daardoor, door zijn keuze authentiek te maken, werd die van mij vanzelf authentieker. Ja. En ik wil Barbara ook bedanken natuurlijk. om ook... mij bij mijn keuzes te laten en daarmee akkoord te gaan. Zonder mij iets op te dringen. Waardoor ik ook mezelf kan zijn. En ik denk dat het zo voor ons allebei het beste werkt. Ik ben Gert-Jan heel dankbaar voor mijn geloof zo te doen uitdiepen, zonder dat hij het zelf besefte eigenlijk. Maar mijn geloof een beetje te reinigen van alles wat dat mij zou kunnen vastdoen, of wat dat mij zou doen vastroesten, of wat dat mij zou doen tunneldenken, of juist afsluit van mensen.